Dames en heren, jongens en meisjes, een nieuwe video. En ik vind het geweldig dat jullie weer kijken. Ja, geweldig! Dit is geweldig! In deze video een nieuwe serie, namelijk... Trainers Be Like. Jullie zijn natuurlijk van mij Skaters Be Like gewend. Ja, er waren gewoon niet heel veel dingen meer die ik daarin kon stoppen. Dus we gaan het even over een andere boeg gooien, namelijk Trainers Be Like. Maar voordat we de trainers belachelijk gaan maken, wil ik eerst een dikke, vette shout-out doen naar alle trainers. Want, of het nou clubtrainers zijn of proftrainers, het grootste deel van de successen hebben wij te danken aan hun. Omdat ze altijd ons bijstaan tijdens trainingen en wedstrijden en helpen om aan onze techniek te schaven. Dus shout-out naar jullie. Laten we gaan kijken naar de meest herkenbare trainersmomenten. Maar voordat we beginnen met deze video wil ik even jullie aandacht voor de sponsor van deze video. Oh nee, ik heb helemaal geen sponsor voor deze video. Ik verdien hier 0 euro mee. Dus wil jij sponsor worden? Laat het me weten via Instagram. En misschien hebben wij wel een fantastische samenwerking. Oké, let's go. We gaan door naar de video. En we beginnen gelijk met een hele herkenbare, jongens. Je denkt dat het supergoed gaat met schaatsen. Je rijdt een lekkere stijgroen en je bent klaar. En je komt langs je trainer. En je trainer heeft er weer geen één goed woord voor over. Waardeloze bocht. En ja jongens, we kennen hem allemaal wel. Die trainer die op de wissel knijterhard schreeuwt. Vuistjes! Zitten! Zitten! Kom aan! Ja! Kom aan! Zitten! En de volgende jongens. Iedereen heeft wel eens zo'n trainer gezien. Die trainer die de hele training aan het bellen is of niet staat op te letten. En dan heb jij bijvoorbeeld je tempootje gereden. Kom je over de streep, kom je langs de trainer. En dan doet hij gewoon doodleuk alsof hij het wel heeft gezien. Ja, natuurlijk. Dat is zeker waar. Ja, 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 ja. Ja, ik ben er druk mee bezig en ik laat je wel even weten hoe het gaat. Ja, ja, goeie. Hele goeie. Je bent een klootzak. Ja. Je bent echt een geweldige paardenlul. En ja, we hebben natuurlijk hele uitbundige trainers. Maar we hebben ook trainers die zeggen helemaal niks. Die staan gewoon lekker bij de boarding op de wissel. En die schrijven gewoon een beetje mee. En ja, jongens. Er is één ding. Dat doen eigenlijk... alle trainers wel. Die lopen gewoon overal rond zonder beschermers. En ja jongens, we zien ze overal wel op de ijsbaan staan. Die trainers die allemaal met z'n allen op een rijtje staan. Alleen maar lekker met hun stopwatch te klokken. En ze zijn er niet veel jongens, maar er zijn wel aardig wat trainers die gewoon geen training kunnen geven zonder koffie. Die gewoon gelijk in Tialf regelrecht naar die kantine lopen en een lekkere bak koffie halen. Mannen, koffie? En ja, trainers moeten zich ook echt altijd uitsloven op de wissel. Je hebt zelfs trainers die schaatsen gewoon de hele wissel achteruit met je mee. Kijk maar even. Ja. En voor de volgende hebben we natuurlijk wel even een mooi voorbeeldje. Je bent gewoon even lekker aan het schaatsen. Je bent klaar met je oefening. En nou, er waren wat verbeterpunten. Dus je trainer die komt naar je toe. En die doet jouw fouten extreem overdreven voor. Dat je echt denkt van, dit doe ik toch helemaal niet? Nou, wat ik vooral bij jou zag is dat je een klein beetje omhoog komt tijdens het schaatsen. Kijk, eigenlijk een beetje op deze manier. Snap je? Dus haal hem gewoon wat vlakken. Schoon mee. Maar ja jongens, trainer zijn is ook best wel gewoon een zwaar vak. Want ja, je hebt een team met, nou wat zal het zijn, een mannetje of 10, 15. En iedere wedstrijd komt er dus iemand over de streep die jou
een high five geef met 50 km per uur. Nou, je houdt geen handen over hoor, jongens. Moet je maar even kijken. Maar ja, training geven is natuurlijk ook leedvermaak, hè jongens. Gewoon lekker leedvermaak. Dus ja, er zijn ook genoeg trainers die schrijven gewoon een super zwaar schema. En die gaan gewoon vervolgens heerlijk genieten van hoe iedereen kapot gaat. Kies ze nou! Even naar de kloten! Maar ja, de meeste trainers, jongens, dat zijn natuurlijk ook trainers die vroeger zelf schaatser zijn geweest. Dus die hebben een enorm inlevingsvermogen. Kijk maar even naar deze trainer die gewoon de hele wissel meezwaait in het ritme van de schaatser. En ja, je hebt natuurlijk trainers zonder diploma's die gewoon lekker trainer zijn geworden. Maar je hebt ook trainers die gewoon diehard hebben zitten studeren. En die gebruiken gewoon alleen maar dure woorden waar je gewoon echt geen zak van begrijpt. Oké, je moet er eigenlijk op letten dat als je die knie inbrengt, dat je dan in die triple flexion terechtkomt. Maar let er daarbij op dat je je rug niet in de lordose trekt. Want dan kun je wel eens last van je vastus medialis krijgen. Nou, ik vind echt een waardeloze gozer geworden. Ja. Ja, toch? Vind je niet? Ik vind het een kwal van een gozer. Die dacht ervoor... En ja, er zijn ook trainers die hadden net zo goed gewoon dirigent van een orkest kunnen worden. Ja, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Kom maar, ja, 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 links, rechts. Oké, en dan zijn we weer door de video's heen. Ik hoop dat jullie genoten hebben, jongens, van deze video. Bij deze wil ik een shout-out doen naar Schaatsmemes. Volg ze even op Instagram. Die hebben achter de schermen best wel veel geholpen met het maken van de Skaters Be Like video's en de Trainers Be Like video. Heb je nou zelf ook nog leuke Trainers Be Like momenten? Laat het dan vooral achter in de comments. Of stuur mij een DM via Instagram. En dan hoop ik dat jullie genoten hebben van deze video. En dan zou ik zeggen, knal een blauw duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal en dan zie ik jullie graag terug bij een volgende video. Later! Wow.